is hier van Salon Kraf en we kregen een gratis behandeling. Want Salon Kraf is tegenwoordig 24 geopend. Dus als je naar Salon Kraf wilt, het kan altijd onder de buikjes. Haal dat kapsel aan het niet door. Probleem. Jawel, hij maakt een kapsel altijd blijf. Dit is echt voor een leven. Hakkump op locatie. Krafkump op locatie. We hadden een afspraak en hij zei van, ik heb dus als je dan gaat zitten, kom eens. En hij is er. Ja, dat klaar. Die pakken we gewoon. Het zit toch geweldig, ja? Ja, leuk hè? Ik ben echt tevreden. Toch?